Goeiedag iedereen te Hulst. Ik ben hier aan het beginpunt, vlakbij de Belgische grens. Dus de Zeeuws-Vlaanderen. Nog even een update over de bikepark. Ik had dat ook beloofd. Dus ja, de bikepark is vlak naast de N290. Zo, goeiedag iedereen te Hulst op een nieuwe dronevlucht. Dus locatie Zeeuws-Vlaanderen. Vandaag 20 januari 2025. Dus nog even interessant, een nieuwe update over de bikepark. Dus ja, de bikepark is vlak naast de N290. Op 3 kilometer van de Belgische grens. 1 kilometer van de stad Hulst, binnenstad. Waarschijnlijk de werken klaar einde april, of in april dus 2025, maar nog updates mogelijk in de komende maanden dan die erop zullen volgen tot 2026, staat ook zo op de website. Dus hier nog wat beelden. Dus wat kan je al zien? Ja, het fietsparcours meer bepaald hier. Wat in beeld. Bijzonder mooi via deze beelden. Ja, er zijn hier ook wel rustigere momenten. Natuurlijk, bepaalde tijdstippen heb je wel redelijk veel verkeer aan de N290. Zo hier opnieuw een beeld van dit parcours. Dus ja, vol met hindernissen, met obstakels, ook wel interessant voor oefeningen. Dus dat wordt wel een bijzonder aangename locatie voor sport, ontspanning.